allemaal, Beweegcoach Patricia hier met een leuke nieuwe beweegmoment. Ga jij ook met jouw gezin het leuke flesje cupspel spelen? Ik hoop van wel. Hier komt de uitleg. We hebben dadelijk twee teams. Team A aan deze kant en team B aan die kant. Met jouw team ga je proberen de koning omver te gooien. Dit is de koning. Als je de koning omver hebt gegooid, dan heb je met jouw team gewonnen. En daar gaan we van uit. Met jouw team heb je dadelijk 5 werpflessen. Je mag dus 5 keer proberen de fles om te gooien. Wat je gaat doen, je gaat met deze fles de flessen van de tegenpartij om proberen te gooien. Je gaat achter jouw denkbeeldige lijn staan, waar de flessen dus op staan. Dan ga je achter staan, je gaat onderhands weg naar de overkant gooien. Helaas, deze is mis, maar ze moeten dus raken, want de flessen moeten, zijn alle flessen om van jouw tegenpartij, dan mag je op de koning. Is de koning om, dan heb je met je team gewonnen. Dus neem jullie papa, mama, broertje en zusje mee om de flessencupspel te spelen. Zou je het graag nog een keer willen teruglezen of willen zien hoe het werkt? Ga dan naar de leskaart. Veel speelplezier en tot de volgende. Doei!